Wat hebben jullie de afgelopen 4 jaar gedaan? Wat gaan jullie de komende 4 jaar doen? Yes, allereerst dank dat ik hier weer langs mag komen, Arno. Ik ben Timo Reinders van de SP Heerlen. Wij zijn ook de afgelopen 4 jaar waren wij wederom de grootste partij in Heerlen, hebben wij de coalitie mogen leiden. En ik denk in algemene zin denk ik dat Heerlen echt bezig is in een indrukwekkende inhaalrace. Die is ingezet bij operatie Hartslag onder leiding van de SP. En daar hebben we de afgelopen 20, 30 jaar met allerlei andere partijen aan gewerkt. Als ik kijk naar de afgelopen 4 jaar, dan ben ik bijzonder trots op de invoering van de Parkstadwet. Dat is een samenhangend plan om zowel huizen te bouwen als in te proberen diversiteit in wijken diversiteit toe te voegen in wijken qua woningen. Maar vooral ook om te gaan reguleren. Dus om mensen die van buiten de regio komen zonder werk en zonder netwerk, die zijn in bepaalde wijken van Heerlen-Noord niet welkom de komende jaren. En wij denken dat dat echt gaat helpen om die buurten te verstevigen en om die gemeenschappen sterker te maken. Een lang gekoesterde wens van de SP en we zijn heel trots dat we dat nu ingevoerd hebben. Ik moet er ook helaas bij zeggen, dat is niet iets waar we volgende week de kiezers mee kunnen plezieren. Dat is iets wat langjarig is, maar daarmee zou het ook heel veel impact moeten hebben. Daarnaast de komst van de Universiteit Maastricht naar Heerlen Centrum is denk ik heel belangrijk. Zowel voor de hele stad, maar ook voor het centrum en de levendigheid daar. Maar ook, we hebben een sportpas geïntroduceerd voor alle jongeren vanaf 12 jaar in Heerlen om gratis te kunnen sporten. We hebben 700 man aan het werk gekregen, mannen en vrouwen moet ik zeggen, via de bovengrondse vakschool. We hebben 10 rijke schooldagen ingevoerd op basisscholen. Waar dat kinderen vaak die in moeilijke omstandigheden leven toch gezonde eten krijgen enzovoorts. Dus volgens mij weer heel veel bereikt deze periode. Ja, dat klinkt heel goed. Ja. Nou, en wat gaan jullie de komende 4 jaar doen? Ja, ik denk, we moeten door met die inhaalrace. Daar willen we verder aan bouwen, want het is een hele lange rit. Hè? Dus dat gaat niet alleen over wat de gemeente doet, maar ook over die 25 jaar van het nationaal programma. En wij denken dat het echt tijd is voor een offensief voor de buurten. Er is flink in het centrum geïnvesteerd. Dat moet ook. Die investeringen moeten ook verder gezet worden. Maar de buurten verdienen volgens mij veel meer aandacht. Daarnaast zijn wij ook nog steeds erg groot voorstander van een centrumbad. Dat is deze periode niet gelukt. Maar wij denken, we hebben heel veel ouderen in onze stad, ook in het centrum. En een goed bad om baantjes te kunnen trekken is heel belangrijk. Maar ik heb ook wel grote zorgen, eerlijk gezegd. Dat gaat over de zorg. We zien dat er landelijk hele harde bezuinigingen. Meer dan 10 miljard wordt er bezuinigd door de regering van de CDA, D66 en VVD. En dan hebben we het over de eigen bijdrage voor de wijkverpleging. Dan gaat het over de thuiszorg die deels zelf betaald moet worden. Dan gaat het over verhoging van het eigen risico. En dan maak ik me wel heel veel zorgen over ouderen in onze stad. Maar daar komt nog eens bij gisteren als klap op de vuurpijl dat er 2 moties in de Tweede Kamer zijn geweest over het Zuiderland. Eentje om het sowieso volwaardig open te houden. Maar ook eentje om een onafhankelijk onderzoek te doen naar het geboortecentrum. En het op afstand zetten. En tot mijn grote schrik heeft daar vooral het CDA tegen gestemd. Een partij die toch in woord en daad hier naast ons staat rond het vraagstuk. En dat baart mij wel grote zorgen. Want dat gaat volgens mij niet alleen over die zorg en wat dat gaat betekenen voor mensen. Maar het gaat ook een beetje over politieke cultuur. Ik weet niet of je wel eens in Heerlen komt. Maar het CDA is alomtegenwoordig met een campagnebudget. Dat volgens mij groter is dan die van alle andere partijen bij elkaar. Je kunt niet om Marco Peters heen kijken. Bij de debatten zien we hem niet. Er wordt gesjoenkeld met ouderen. Er worden buurtdiners gegeven. Maar ondertussen wordt de zorg zo hard afgebroken dat ik denk dat we als gemeente Heerlen daar ook de komende jaren heel waakzaam moeten zijn en echt moeten kijken, kunnen wij gemeentelijk gaan compenseren? Want de maatregelen die nu zijn aangekondigd, die stapelen vooral op bij oudere mensen in onze stad. Als je wijkverpleging nodig hebt, heb je vaak thuiszorg nodig. Moet je regelmatig naar het ziekenhuis. Je krijgt 3 keer de rekening hard gepresenteerd en straks ook nog een ziekenhuis op veel afstand. En daar hadden wij toch wel meer verwacht, eerlijk gezegd. Ja, duidelijk. Vertel nog eventjes wie je bent, welke lijst het is en wanneer ze moeten stemmen. Ja, dus Timo Reinders, SP Heerlen, lijst 2. 18 maart gaan we stemmen en beste mensen, gaan stemmen. Want in onze stad gaat minder dan 50% naar de stembus. Dat is schandalig. Het zijn toch echt vrijwilligers uit je eigen stad. Mensen die ook van hun stad houden. En die verdienen niet de vooroordelen die veel politici krijgen. Die verdienen eigenlijk gewoon dat jullie gaan stemmen.